Dat was Arjen van der Scheer met de DJ. Dat was eigenlijk wel een DJ, maar in ieder geval is het zo dat ik het persoonlijk ook erg spijtig vind dat zo'n handel op te komen. Ik zeggen, iemand die er toch behoorlijk voor gewerkt heeft om deze kampioenschap te staan. Maar dit was niet een oordeel, dit had iets voor afweging te maken en het was dusdanig storing voor de andere combinatie dat ik zeg, nee, ik breek het af. Dus dat is net in ieder geval en ik zal ook daar de nodige uitleg richting de geleider van geven. En je zit niet meer bezig, maar in ieder geval is het zo dat dit iets voor afweging te maken is, eigenlijk storend.